We staan hier vandaag in Overloon en links van mij ziet u een weerstation. Vandaag gaan we even een praatje maken met de eigenaar. Hoe ben je tot weerman gekomen? Ja, dan moeten we terug ver in de tijd. In begin volgend jaar word ik 82. Maar dan ga ik dus 70 jaar terug of nog verder. En vroeger had je 4 minuten voor 12:30 op Nederland 1, op Hilversum 1, mededelingen van land- en tuinbouw. Dat betekende dat de boeren, dan hadden we nog geen televisie of telefoontje of zo, of internet en werkelijke dingen. Toen moesten de boeren naar de radio luisteren, wat voor weer wordt het, want we moeten schoffelen, we moeten hooien, we moeten oogsten. Dus dat was uitermate belangrijk. 12 uur gingen we middageten en 4 minuten voor 12:30. Jongens, stil zijn, want de mededeling van land- en tuinbouw moet even luisteren, zegt mijn vader. Nou, hoe het weer wordt. En daar heb ik zeer waarschijnlijk een tikje van overgehouden. Vandaar dat ik dus altijd voor het weer geïnteresseerd ben geweest. En zo ben ik dan later beginnen noteren en dan nog weer wat later dus weer praatjes gaan doen. Dus zo is eigenlijk een beetje ontstaan. Dus eigenlijk heel ver terug. Ik heb het weer genoteerd vanaf januari 1978. En op een gegeven moment hoorde iemand hier in Overloon, dat was een Venraayse vrouw, die was met een Overloner getrouwd. Die zei, jij doet wat in het weer. En in Venray hebben ze misschien een weerman nodig die af en toe een weerpraatje wil doen. En dat was in het voorjaar van 1992. Dus toen was ik een jaar of 14 bezig. En zo is het natuurlijk veel verder gegaan. En heb je dan ook apparatuur wat je zelf gebruikt om het weer te voorspellen? Ja, nee, weer voorspel ik natuurlijk apparatuur niet. Dat heb ik wel registreren. Dadelijk gaan we hier in het Kerkhof naar een weerstation. Dat is wel dus, daar komt de gegevens automatisch via de computer binnen, maar dat is een beetje beschut. Vooral in de zomermaanden zit je dan een beetje aan de hoge kant, zeker als de zon schijnt. Maar in de wintermaanden maakt daar eigenlijk toch heel weinig uit. Maar gemiddeld genomen is natuurlijk een open veldstation altijd beter. Dat is wat relevanter. Ik ben nog steeds actief en nu sinds 1 juli ben ik opgehouden bij het weer in Venray, dat weten jullie. Maar ik ga dus bij Maasland, ga ik nog altijd door. En nou ja, die gegevens die ik dan altijd noteer, er zijn wel minstens 50 mensen die geïnteresseerd zijn in mijn weerbericht. Als het een maand om is, dan maak ik een maandstaat en dat stuur ik via de computer door naar die mensen. En dat is dus een hele weergroep. Hoe lang wil je eventueel nog doorgaan? Of is er ook een weermannenpensioen? Zolang als ik het leuk vind, ga ik gewoon door. En zoals ik me prettig vind. En ik ben nog altijd fit. Dus waarom zou ik dan ophouden? Waar geniet u het meeste van? Van extreme. Extreem hoge temperaturen en extreem lage temperaturen. En een keertje een flinke dag met veel regen of voor extreme dingen. En dat hebben we nog wel eens ooit meegemaakt. Dus je vindt het ook leuk als het heel hard regent? Ja, ik heb liever, dus persoonlijk liever dat het heel warm is. Dus bij wijze van spreken in de zomer van 2019, toen hadden we een keertje 40,2 graden. Dat was nog nooit gehaald. Ja, dat vind ik wel, dan vind ik het de dag spannend. Verrekt haal ik de 40 graden. Dat vind ik dan wel spannend. Dat is wel leuk. Maar zo heb je ook met een code, 5 januari 1985, toen had ik de koudste nacht ooit gemeten en het was bijna min 22 graden. En dan ga je naar de weerhut en dan denk je, oh dat is toch spannend, hoe koud is het vannacht geweest? Dus dat zijn dus die extreme, die vind je wel leuk. Maar er zijn ook altijd mensen die zeggen altijd, in Nederland regent het veel. Nee, dan zeg ik meteen erboven, in Nederland regent het bijna nooit. Daar sta je versteld van natuurlijk, hè. Weet je hoeveel dagen dat er de helft van de dagen van het jaar helemaal geen drup regen valt? Nee. Dus dat weet niemand. En dan zeggen ze, in Nederland regent dat veel. Maar dat is natuurlijk grote onzin. Want we zitten op 750 mm per jaar. Dus. En als je naar de tropen gaat, ja, dan gaat tig veel meer regen tevoorschijn komen ten opzichte van hier. Dus nee, dat valt best mee. Maar de verschillen zijn altijd groot hier, dat is wel het geval. En dat is wel leuk voor een weerman. 's Morgens als we het ontbijt hebben, het eerste wat ik doe, ga ik even naar de computer. En het eerste wat ik doe is het buienradar. Zeker als we geen standvastig weer hebben.
En standvastig weer betekent dat je bijvoorbeeld dagen geen weer hebt, of geen weer, geen buien of regen hebt. Dan heb je dus vast weer met veel zon. Vandaag hebben we ook wel mooi zonnig weer, maar vanmorgen zijn we gestart nog met vele wolken. En dan laat je Nederland weer zien. En dan zie je wel, zolang als dat witte, dat zijn wolkjes. Dat donker, dat is sneeuw. Ja? En als er bijvoorbeeld, zie je daar ook wel eens een keertje, als er heel donkere plekjes bij zijn, tot rood, dan regent het of komt heel veel neerslag voor. Hier bijvoorbeeld. En hier ligt Bergen in Noorwegen. Dat is de natste plek van Europa. Kijk, en nu komt die koudere lucht vanuit het noorden, die zakt naar het zuiden. En dat zou kunnen inhouden dat we midden volgende week met een winterse bui te maken krijgen. Even Nederland in beeld halen. Nu zie je wel dat hier overal de noord is bewolkt, terwijl de rest allemaal vrijwel onbewolkt is. En hier zie je wel buiten, prachtig weer. Hoe komt dat? Hier hebben we een hoge drukgebied, terwijl bij even ten noorden van Bergen in Noorwegen ligt een lage drukgebied. Dat wil zeggen dat de luchtdrukverschillen hier groter worden en ontstaat een windveld. En daardoor die isobaren, die zorgen ervoor dat het vooral ten noorden van ons wat meer wind oplevert. En daardoor hebben ze in Noord-Nederland ook meer last van dat lage drukgebied en komen er meer wolken voor. Dus het is op dit moment een beetje verklaarbaar dat bij ons de zon wat meer schijnt als verder naar het noorden. Maar dan moet je dus wel weten, wat betekent dat hoge drukgebied. En zo moet dus die weerkaart is natuurlijk heel belangrijk. Als je daar geen noos van hebt, dan kun je ook geen weerpraatje maken, want dan, begrijp je? En dat is eigenlijk het werk wat ik 's morgens eerst doe. En dan ga ik er even bij nadenken en dan moet ik bijna 3 minuten praten voor Maasland. Dan doe ik alles uit mijn hoofd. Ik schrijf niks op. Ik heb trouwens ook 25 waarnemers die voor mij het weer, de neerslag bijhouden. Zo en zo. En dit schema, dat stuur ik dan door naar al die weermannen. Dan zijn er ongeveer een dikke 50. En dat hou je allemaal zelf bij? Hou ik aan mezelf bij, ja. Nou, het staat niet voor. Daar ben je in gegroeid en dat gaat allemaal vanzelf. Ja. Dus staan we hier dus bij een automatisch weerstation, waarbij de gegevens dus zo binnenkomen via de computer. Dit onderste gedeelte doet dan de temperatuur registreren, die zendt je via dit kastje. Dit is dus een sensor, die gaat naar mijn sensor dicht bij het huis, dus de temperatuur. Dit is de regenmeter, hier valt de regen in. Hier zit, in dit apparaat zit een lepeltje en dat kiept om de 0,2 millimeter om, dat registreert hij ook. En daar, je ziet wel die lepeltjes, die draaien rond, dat is de windmeter. En dan zit hier nog, hebben we dus de zonneschijnduurmeter, maar dat is op dit moment, nu de zon zo laag staat, is dat eigenlijk niet helemaal relevant, want dan missen we eigenlijk nog wat zonuurtjes. En ik heb er straks al gezegd, nu in deze tijd van het jaar heb je er geen last van, maar vooral in de zomermaanden, dan heb je vaak dat hier beschut is. Vooral als die bomen weer volgroeid zijn en die heg helemaal dicht is gegroeid, dan heb je hier minder wind en minder stroming. Dan heb je vaak met schaalweer dat je hier enkele graden te hoog zit. Dus dan gaan we dadelijk naar het open veldstation kijken aan de Meerslooseweg. En dat is het open veldstation en dat is allemaal wat relevanter, wat echter. Nu zijn we op een plaats waar dus mijn open veldstation staat. Alleen hebben we op dit moment pech. Want de zon staat nu zo laag, zitten ze achter die schuur. Maar normaal gesproken speelt dat om deze tijd geen rol meer, want dan heeft de zon die al zo laag staat, wat weinig invloed. Als we hier naar de wereld kijken, dan zien we hier in de onderste standaard zien we de minimumtemperatuurmeter. Die was vanmorgen teruggelopen naar 5 graden. Maar inmiddels hebben we hem opgekiept naar de waarde die het vandaag is geweest. En dat was 11,4. Dat is de bovenste thermometer. Dat zijn geëikte meters. Dus we hebben de maximumtemperatuur vandaag zo bijna 11,5 graden. Hierachter dit apparaatje, dat schrijft continu de temperatuur. Dat noemen ze dus een thermohygrograaf. Thermo, dat wil zeggen de temperatuur. Hygro is natuurlijk vocht, de luchtvochtigheid. Maar die luchtvochtigheid valt vandaag geweldig mee. Ja, en dan heb ik hier een maatbekertje.
Als je daar nog even naartoe zwenkt, dan zie je daar een pot en dat is een officiële regenmeter. Er zit hier een vaatje in, daar wordt hier drupt dus de regen in via dit. En dan pak ik, als ik dan 's morgens kom kijken of 's avonds, dan doe ik dat zo in deze maatbeker kiepen. Ja, kijk, elk streepje dat is 1/10. Dus als dit erboven is, dan hebben we 10 mm neerslag opgevangen. Deze weerhut, dat is eigenlijk een officiële weerhut, die heeft deze omvang en die staat dus eigenlijk in het open veld. Ja, dan hebben we dus alles gehad wat de weers betreft. Alleen de hoogte van de meetinstrumenten is zeer belangrijk. Dat moet op 1,50 meter vanaf het maaiveld. Dus je ziet wel, ik ben 1,80, bijna 1,75, dus dit is ongeveer 1,50 worden die temperaturen gemeten. En altijd met het deurtje dicht. De zon mag natuurlijk nooit rechtstreeks in de weerhut schijnen. En deze lamellen kan dus de wind doorspelen. En vandaar dat dat eigenlijk de echte norm is. Want je hebt wel eens vaak, als je bijvoorbeeld langs de weg ziet, of bijvoorbeeld in een dorp of in een stad, dan worden ooit de temperatuur aangegeven, maar dan zie je dat die sensor, dat de zon recht in die sensor staat te schijnen, ja, dan zit ze altijd veel te hoog. Hè. Dat is echt niet relevant. Maar dit is dus een officiële weerstation in het open veld gemeten. Dus ik kan wedijveren met overige stations.